Ik heb een cadeautje voor je meegenomen. Ja, een beetje, ja. Ja. Niet lekker. Nee. Echt niet. Lekker. Dit is een traditie van 43 jaar. Tegenover de school was een kruidenierswinkeltje. Die verkocht ook appels en kinderen kwamen wel eens met geld op school en dan kochten ze wel eens snoep. En de een kwam met snoep, de ander kwam met appels. En toen is destijds bedacht door ouders en de toenmalige directeur om een gezonde school te willen zijn. En daarom ook de kinderen een appel aan te bieden. Wat dachten ze dan als er weer zo'n appel kwam? Oh nee, daar beginnen we weer. Bah. Nou. Lekker. Ja? Ja, je moet hem toch maar opeten. Is het echt raar om Husky te nemen van zo'n lange traditie? Nee, het is niet raar. Het is eigenlijk heel mooi en bijzonder dat dat 43 jaar hier in Elslo zo is geweest. En? Lekker. Ja, was er wel van appels? Ja. Wat vies ervan dat je hem net meer elke dag een appel krijgt? Leuk. Ik bedoel jammer. En het is goed dat we nu ook nog een gezonde school proberen te zijn. En dat kinderen en ouders daar hun eigen keuze in kunnen maken. Nee, dat hoeft niet meer. Daar ben ik wel blij om, ja. En wat eet je nu tussen de middag? Meestal peer. Een banaan. Ja, geen appels meer. Appel. Jij bent gewoon trouw aan de appel. Ja.